Nee. Ja, best goed. Daar ben je weer. We zijn hier op de Hollandse Club Ja. op een vergadering van de Association of Dutch Businessmen Hier in Singapore. in Singapore. Ja. En Frits die draait daar. Je naar mij daar. Ja, hij is bij ons geweest, hij is Singapore rond geweest. Ja. Hij is in Oortzit Rood is die geweest. Oké. Hij is in het zwembad geweest. Al ik al. Ja, Oké. hij kan net zwemmen. Oké, net? Nee. Oké. Hij is op Klaakje geweest. Ja. De kroeg in, Ik al. bij mij. Oké. En nou, dat weet eigenlijk. En hij is bij de, natuurlijk bij de Volvo Oostenrijk. Of vol Oostenrijk. Ja. Oké. Dus Dus ik- hij is net in Gunnar Rotwest. Hij is, nee, dat deed niet. Oh, dat dient net. Dat weet ik kapot. Dus ik kan maar nog heen gaan. Dat kist mij nog mee. Ja, nou hier is Frits. Je kent alles. Hij eet alles. Oké. Hij kan ik babysitten, dus hij kan bij Mario. Rit zit en Patricia, we krijgen een liedje krijgen. Daar kan ik bij in het ledikant. Dus hij houdt wel van nasi. Hij houdt van nasi alles. Oké. Sambal iedereen. Oké. Nou. Nou, Dit is het succes. bedankt. En kom ze wel eens del? Ik kom wel even delen. Oké. Nou, bedankt hè. Mooi, clear.